Hallo, we zijn hier vandaag in Halen en we gaan een kijkje nemen bij het Knal Film Festival. Gaat je met? We staan hier met Lopke. Lopke is van de organisatie van Jong Nederland Limburg. En Lopke, kan je eens vertellen, wat is het Knal Film Festival precies? Nou, het Knal Film Festival is een festival voor tieners vanaf 11 tot en met 15 jaar. En ze gaan vandaag, we zijn met 5 groepen hier. Met ongeveer 45 personen zijn we hier. Kinderen die zijn zelf een film kunnen maken. En ze doen echt van alles doen ze zelf. Van het maken tot een filmscript, tot het monteren, tot het filmen. Alles erbij. En als het goed is hebben we vanavond 5 hele leuke filmpjes die we kunnen gaan bekijken. Nou, je ziet wie de dag eigenlijk is begonnen. De groepen hebben allemaal een brainstorm gedaan van allemaal onderwerpen die te maken hebben met jong zijn. Om een film te maken hebben ze verschillende stappen. De eerste stap is het schrijven van het script. Wie heb je dat gedaan? We hebben op een pop, haal je een pop met allemaal, hoe heet het ook weer? Spreekwolkjes. En daar moesten we dingen inschrijven wat ons interessant leek. Oké, en wat is daar bij je goed gekomen dan? Cyberpesten. En wie zit je aan het onderwerp gekomen? Nou, omdat we zijn nog jong en we doen heel veel met de mobiel en met internet. En dan komt ze vanzelf eigenlijk wel op dat onderwerp uit. Oké, heb je er zelf wel eens mee te maken gehad met dat onderwerp? Nee, ik niet. En die? Nee, ik ook niet. Dat is dan een geluk eigenlijk, hè? Nou, stap 2 van het maken van een film is natuurlijk het opnemen. We gaan eens even kijken wie dat gaat. Nou, we staan hier op de set van een echte opname. Dus we moeten een beetje stil praten, want op de achtergrond zien ze natuurlijk druk in overleg. We staan hier met Arno. Arno is van de LOVA. En Arno, kan je even vertellen, wat is LOVA precies? LOVA is de federatie van de verenigingen filmclubs van Limburg. En je begeleidt die kinderen vandaag met het maken van een film. Wie vindt ze dat? Wie vindt je dat om dat te doen? Nou, dat is best wel spannend, ja. Ik vind het best leuk. Kinderen zijn ontzettend enthousiast, behoorlijk gemotiveerd. En hoeven eigenlijk weinig ingrepen te plegen. Ze doen best wel veel zelf, ja. Wat denk je het bijzondere aan dit Knal Film Festival? Het bijzondere vind ik eigenlijk toch wel dat de jeugd enthousiast wordt gemaakt voor het filmen. Dat ze ook eigen initiatief moeten tonen in het filmgebeuren. Dat vind ik wel eigenlijk belangrijk. Ja. We staan hier met Patricia uit Zevenum. En Patricia die heeft een camera omhangen en een microfoon in de hang. Wie vindt ze dat? Leuk. En waarom vindt ze dat dan zo leuk om dat te doen? Je kunt er ook veel van leren. En wat heb ze dan geleerd vandaag al? Ja, hoe je bepaalde shots kunt maken. Ja, wat heb je er eigenlijk van verwacht toen je vanmorgen in het ook kwam? Weer een amateurfilm maken. Oké, en dat vindt ze nu niet? Nee, het is best wel professioneel. Als die beste leiding van de groep achter ons, wat vindt zich ervan vandaag? Nou, ik vind het een hele relaxe dag eigenlijk. Vooral dat we zelf gewoon alles konden verzinnen. En het is echt een thema wat bij de meiden past. Dus ik gebruik heel veel WhatsApp en Twitter en computer. Dus ze is heel erg druk mee. Dus ik vind het wel leuk dat thema ook echt naar voren komt in ons filmpje. En wie vindt ze dat de meisjes het doen tot nu toe? Nou, supergoed natuurlijk. Ik had gedacht dat ze misschien meer zoiets hadden van nee, dat doe ik toch niet. Of dit is stom, maar ze doen allemaal superleuk mee. En ik denk wel dat het een leuk eindresultaat geeft. Camera. Loop. Ja, Michelle, ik weet het echt niet meer. Op de wc zat hij het over te geven. In de discotheek was hij helemaal dronken. Dus ja, ik weet het gewoon niet meer. We zijn nu aangekomen bij stap 3 van het maken van een film. En je zit de film nu aan het monteren. Wie gaat dat? Giet wel goed. En wie werkt dat dan? Eerst moesten we alles inlaaien en dan moesten we stukjes gaan pakken. En heb je er genoeg stukjes kunnen opnemen? Ik denk het wel.
Ik sta hier neven Siep en Sean. En hoe kom je er eigenlijk vandaan? Ik kom uit Nattenhoven. En die? Ik woon in Berg. Oké. Hey, wat vind je ervan vandaag? Nou, ik vind het heel chic en cool om te doen en zo. En waarom vind je dat dan zo chic? Ja, ik heb nog nooit met echte camera's en zo gewerkt. En ja, het is gewoon dat je je eigen filmpje kunt maken. Dat het ook op internet kunt. Dat vind ik wel chic. En wat vond je ervan vandaag? Super, geweldig. En waarom vond je het dan zo super? Het is super professioneel en het is leuk om iets te doen wat je zelf hebt bedacht. En wat vond je nou het meest bijzondere vandaag? Het acteren en het filmen van de film. En zou je daar later ook wat mee willen doen misschien? Ja. Ja, dus misschien zien we jou later nog wel op televisie verschijnen. Ja, op een echte rode loper. Oh, heb je die hoofden gezien? Zit er echt niet uit. Nee, echt niet. Hey, ik heb laatst in een film gezien dat het meisje vastbinden. Zullen we dat ook doen? Nee, zullen we jouw haar doen? Nee, nee, doe maar liever niet. Nee, ik heb een hoofddoek. Doe maar liever niet. Nee, ik kom ook niet. Oh, wat een mooi haar heb jij. Nou, nee, ik doe mijn haar. Wat doen jullie? Niks hoor. Waar zijn jullie mee bezig? Wat? Wat doen jullie? Niks los, help! Maar dat is zielig. Dat doe je toch niet? Hoezo? Hoezo? Dat zou je zelf toch ook niet leuk vinden? Ja, dat is wel. Zullen we haar los gaan maken? Ja. Kom je dan nog eens feestje toe? Ja hoor. Je hebt na dit knalfilmfestival gewonnen. Wie vind je dat? Leuk. Geweldig. Je rijdt ook eigenlijk een heel goed thema. Want hoe ging dat thema wat je rijdt over? Eigenlijk over pesten en discriminatie. Ja, want jij had in de film had jij een hoofddoek op inderdaad. En ja, hoe voelde dat eigenlijk om dat te moeten spelen? Nou, het voelt niet echt raar, want sommige mensen denken wel dat ik moslima ben, maar dat ben ik eigenlijk niet. Oké. En wat vond je ervan vandaag? Nou, het was wel leuk om te beleven hoe het eigenlijk is. Vooral het monteren vond ik best leuk, want ik snapte meteen en ik snapte ook meteen hoe je er liedjes onder moest zeggen en zo. Maar het acteren vond ik ook best leuk. Oké, hartstikke chic. En wat vond jij ervan? Ik vond het heel leuk. Ja. Nou mooi, dan geniet er nog van en heel veel plezier met jullie prijs. En hopelijk maken jullie nog heel veel mooie filmpjes met die camera. Ja. Goed?